We gaan een aantal mensen bedanken, zo hoort het ook tijdens zo'n concert. Allereerst wil ik graag, als jullie dat willen doen, een groot applaus voor twee mensen van de concertcommissie, Judith Middelman en Petra Beurskes. Ja, u moet het allemaal organiseren, maar dan moet het ook nog eens bekend worden gemaakt. PR-mensen zijn daarvoor nodig. Linda Franke en Pieter Vos. Dan hebben we een muziekcommissie die bestaat uit Ron Munten, Thijs Dirks en Kenny Beurskes. Ramon de Brouwer als podiummeester. Ron Waters en Leonie Smets als een soort troubleshooters en ondersteuning van de concertcommissie. En natuurlijk de brassband en de percussiegroep. Iemand die vandaag, net zoals ik, heel bijzonder zenuwachtig was, we samen een beetje op de been houden in de coulissen. Ja, ik wil ook een heel daverend applaus voor Marjolein van der Hoorn. Ja, goed zo. Marjolein dus, een flinke bos bloemen voor jou. Sjaak van Koelen, had ik ook graag hier. En natuurlijk Henk Mechters, dirigent van Muziekvereniging Vallers. Meneer Beurskes. Ja, goeiedag. Ik heb de hele tijd zitten genieten in ieder geval van deze geweldige club. Ik heb wel emotie, maar we hebben ook van alles willen bedanken. De speaker of the house voor vanavond, die alles een beetje aan elkaar gepraat heeft, Matti van Regen. Dan wil ik het afkondigen, dank u wel. Nou, hartstikke mooi. Zullen we er nog even doen? Dat stel ik